Hey Merre, goedemiddag. Goedemiddag hier. Goedemorgen daar. Miko luku suma wiki toch? Different space. Hij bemoeit veel. Lisenda, daar schon. Doorson, goedemorgen. Tamix, Wonder, goedemorgen. Restored Soul Park, man. Goedemorgen. Also a blessed day. Ja, Eli, goedemorgen. Biggie Bella Hilla. Eddie, je bent goed bezig. Melk. Ja, amandeldrank. Geen melk. Velanti Emily, goedemorgen. Boek nu de beste last minutes al vanaf 349 Jouw vakantie. Daar doen we bij toe. Hilla, goedemorgen. Terry, goedemorgen. Boegie ETV Visma Odi, dat moet starten live officieel. Libretto, goedemorgen. Rachelle, Banku Blam, goedemorgen. Vanuit Suriname, goedemorgen vanuit België. Blessings, goedemorgen Queen. Jennely, goedemorgen. Mavis, goedemorgen. Mavis Hoepel. Telma, ook een frisse morgen. Danisha, goedemorgen. Mip Salimit Bayer, hè. Maar goed. Irene Grot, goedemiddag. Tefora. Ai, nu staat er een zeebidusun. Nou, zeebidusun tori woge even. Goedemorgen, Tefora. Hermosa Sanayom, goedemorgen. Daxlin, goedemiddag. Zo, kort zo gehaald, dus ik me doe snel. Ik ga een beetje zitten. Astran Riedewoud, goedemorgen. Ja, de reden waarom ik dacht dat ik even snel live kom, is... Des te meer, ik ben nog steeds niet beter, hoor, schatjes. Antja, goedemorgen. Ja, de reden waarom ik live kom, is eigenlijk meer dan 7000 SRD tori. Wij moeten ophouden te ons magi en mening. Te ons magi en mening, toch? Als maar de open en eerlijk over een leefstijl. Waarom vallen wij degene aan? Even als maar bijvoorbeeld, als ik bijvoorbeeld zeg van, ik woon niet meer in Suriname, maar hier in Europa, ik zeg bijvoorbeeld, ik wil bijvoorbeeld geen man die 1000 euro verdient per maand. Dan als we deel mijn status, twigi goedemorgen, als we deel mijn status, etakwa losan. Schat, er zijn heel veel vrouwen hier
zoals mannen. Vrouwen zoals mannen. Maar het gaat een beetje over de vrouwen hebben. Er zijn heel veel vrouwen hier die mannen ondersteunen. Die mannen bijstaan. If asmataki en een man sa e verdient 7000 SRD. Mineshi no probleem mineshi. Want als ik bijvoorbeeld 7000 SRD moet omzetten, is het €150. En €150. Nou, een Nike money. Nou, een Jordan kost €180. €150. Nou, een Nike money. Ik kan mij op zich 7000 SRD. Hoeveel ga je een Nike kopen in Suriname? Een originele Nike ga je kopen. 7000 SRD, dan denk je dat. If as matak ano man say do security uroko, da am dede no. Dus uno mag, let vrouw uno mag apeisen. Dan ga je anderen zeggen, ja, als je niks, als je geen inkomen hebt, kan je geen eisen stellen. Hoezo? Doe vast maar asma skin. If asma takano een seksueel man say verdient 7000 SRD. Doe vast maar puna. Doe vast maar skin. Doe een ting. Ano wan go lasanga was maar da am dede. Da sranaman. En islam same lukufu. Agesh we lurasma. Te wansma go on live of wansma make one TikTok. Na jami make one TikTok aan our vrienden me. Miskrivi. Als je vrouw. Sa miskrivi caption. Als je vrouw. Als je vrouw je dwingt om Nederlands te praten. Ze werd over en weer gebeld. Oh, je Gritino. Waarom zijn jullie zo kortzichtig? Dus, Agesh, minusap heeft nadrukking voor akondere, mek une ab geen kat te doen. Geen kaune ab te doen. Faiswan swa potwansan, na direct we fadon en buba. Als iemand wat zegt en ik ben het niet eens mee, toch? Temino de eens nanging, nanga you mening, mi is kropsa. If mi nanga you de boom, op Facebook, dan ga ik mijn reactie plaatsen. Maar if mi nanga you no de boom, mi no sap you. Je bent een influencer. Je deel you sani. Mi na geen kite eigiere. Laatst heeft de jongen een TikTok gezet. Hij maakt heel mooie video's, maar asan fesa mi no lobby. Je ziet, het is nog een kind. Amma pampa sa eikos op het laatst. Ik heb gewoon netjes gezet van, ik vind jouw TikToks heel mooi, maar het laatste stukje vind ik niet zo mooi. Soms moet je weten, als jij ontevreden bent over iemand, zijn TikTok of iemand zijn live, hoe je het overbrengt. Mensen toch, jullie zijn heel gauw geneigd negativiteit te stimuleren of dingen waarmee jullie niet eens zijn. Bijvoorbeeld, ik doe een simpel voorbeeld. Mijn potwa status is dit. Op mijn dag, op mijn snap. Ik heb gezet en ik ga deze dingen vaker doen. Ik ga negatieve dingen zetten om te kijken. Mensen, jullie zijn zo vaak gehyped door negativiteit. Ik heb gezet. One skin voor me. Ik de expose one skin voor me. Hij boelt. Als een man temi poti, schoolspullen, schoolkleding, schoolbroeken, schoolbakjes. Niemand heeft mij gevraagd. Niemand. Temtak niemand toch? Niemand op mijn status heeft mij gevraagd van Eurydice, kan je dat filmpje voor mij sturen zodat ik het deel? Niemand. Want het is positiviteit. Niemand. Maar ik heb gezet. One skin voor me de exposing game. Hij boelt me ati broko. Hey! Mijn snap toch? A telefoon me fa I get one bomb talanga. Adisi. I get one bomb dat I fire. A telefoon dus. Het was rood gloeiend. Mag ik zien wie? Sen kon give jullie zijn zo koude negatief. Sorry dat ik het moet zeggen. Op het moment dat iemand iets
No, jam. Mo me kwa fake account voor me. Pot wansan. Dat was je voor dealing. Zo koude negatief. Daar ga ik nog een voorbeeld aanhalen. Bekende artiest Psycho. Toch? Alasan we deel. Minus heb ik en aan mij de ete of de no de. Maar jullie breken dat kind zo af. Ik kan me niet voorstellen. Minoma stel me voor. Minoma stel me voor. Ik zweer. Dus jullie gaan zo persoonlijk om, toch? Met bepaalde dingen. Zo emotioneel. Ik snap het niet. Ik snap het niet. Asma en Libi. Asma no one woman say verdient 7000 SRD. I'm dead. I'm dead. And no one is haar mening. If you want go donkey woman get 1000 SRD. Je mag is jouw pola. Je mag. Je mag. Mi van mi de ja. Lek van mi betaking. Mine pina nanga mamoro. I been there, I done there, me no wane moro. Ta kaula bunkong. You back, no boef nyameng. Da ukir mi golo ja. Zolang als ma pot wa mening, we slingeren, we deel de post, disi dati. Na mi seni fi go do security roko na tel girl seni, fi verdien 7000 tasadi te dei oppo. Na en seni. If attack ano one you, suku wa meid, sa one you well, want the maid that day. Fosi na so mi be pina nga man. Mi no be de de. If talga tak abe pina nga man ano wane moro, laat dat mens met rust. Dan gaan jullie nou delen, dat we potu egi caption, we potu egi san. Jullie hebben tijd hoor. Angri ne kiru no? Angri ne kiru. Isap omes madena saranang. Die een hypotheek hebben. Die op wang zo werkers hebben een hypotheek. Ze even ons op zijn hypotheek. Hypotheek want ik een lening. Taylor, Khalifa, woto wete. Abuye, anayedu. Weet je hoeveel mensen die een hypotheek hebben? Weet je hoeveel mensen er zijn die bijvoorbeeld een afbetaling, een auto hebben op afbetaling? Die mensen hebben kinderen. Dus man zei bij huur bijvoorbeeld. Stroom moest maar. Dat was makkelijk aan een 7000 SRD. Zij verdient dat am dede. Jullie zijn echt raar. Jullie zijn zo raar. Daarom toch? Om luku bepaalde voet toch? Te chat me. Als het om een negativiteit gaat. Vijf zo'n video boss. Long coins maar inbox. Mag ik het? Met blauwe mars. Want you loopt negativiteit. Je stimuleert negativiteit. Ik kan niet met jou dealen. Als ik wat op mijn status zet. En ik weet je wat het ding is. Ik krijg precies de juiste informatie van de mensen die het doen. Die het ronddelen. Die rondvragen. Vriendin, if you want to have me greet, stuur een chat voor mij. Waarom lul je achter mijn rug in? Wat is jouw probleem? Alla juruwe dikinis ma golo. Ma angre kiru. Angre kiru. Ik snap jullie niet. Of na a stress van kondre te oesdong. Ledigheid is des duivels oorkussen. Ledigheid is des duivels oorkussen. Dus daar zoeken jullie iets om te doen. Oh, tide. Soms ma te de konta pa buku. Kom luku. Suma takwansan tide. E pas ma dis takwansan. O tap en buba mode tide. Tap en huid mode. Wel mi teigu. Mi no ap huid. Mi appels. Mi appels. Roshan wil meedoen. Laat maar kijken als het kan hoor, Roshan. Ik weet niet als het kan. Ik heb nog nooit iemand uitgenodigd, dus ik hoop dat het kan. Altijd. We want de taps maar huid. Altijd we want de taps maar vel. Altijd we want dikke in smaak golo. Altijd we want dikke in smaak verleden. Met hoe goed dat doelen. Ai, in een bere. Arabe doet disi. Abe doet dati. Na yo kasak. Mita kwinsa mi doe in a verleden. If mi fena kansu doen baka. En abe pour mi bume doen baka. If yo dede da isere kafi dede da we beri. Jullie moeten ophouden om met mensen hun golo te gaan dikken. Om met mensen hun verleden te dikken. Dat ulibino boom, ulibino boom. Om men ulibino boom.
We play, daarom ik tegen dat van mij de ja. Mi ano no niemand moet mij komen zeggen, je bent een voorbeeldfiguur. Mi ano voorbeeldfiguur. Ik ben Eurydice Dawson, de jongste dochter van mijn moeder. Mina moro lassie voor dual edeptief mima. Ja? Zoeken jullie geen perfectie bij mij? Zoeken jullie geen rolmodel? Zoeken niks naar mij. Zoek het bij jezelf en bij je kinderen. Ja? Zoeken naar mij. Jullie hebben een probleem met jezelf. Tel op een probleem naar Osso. Dan zoeken jullie een zondeboek op Facebook. Die live is gegaan of een TikTok heeft gemaakt. Dan gaan jullie het delen. Dan zetten jullie stront eronder. Let van mij voor psycho de dape. Dat heeft naar mij. Jullie gaan me permi golo op Facebook. Want jullie lullen. Unenyang op tijd. Unenyang op tijd. Furu na top ramen. Heri kadi u dan op plastic zakken. Weet plastic zakken go bij top ramen. En mensen die de fake news verspreiden, in de meeste gevallen, je hoeft het niet ver te gaan zoeken. Naar de crossbeest, maar zij gewoon de je gide wan pis drie brede. Naar de brokoi. En je naar Chilesi. Dat ben ik Europa ja. Na mi ben je peng. Na mi ben je disi. Oh, you kaulo ibe wan tan yep me. Ibe wan tang meko begi sani. Want fami up no ano bungi. Iwa zo'n smato. Dene wan si go vooruit. So welle ala jullie moeten contant kloppen ding. Heb je boy beetje mi fukayere. Ibe ma ye mi. Data yepi, dat charin udubaki, lek dragi man. Want daarvoor staan jullie. Daarvoor staan jullie. Jullie willen blijven helpen. Fuka op bek, futak baka. Zo zijn jullie. Want dat goed. Laat me in de geest blijven. Ik wil in de geest blijven. Ajawa be promotak ai, fa be konja, mi be bai wagi gang, tap mi. Ina wagi, you na wagi, fa yo bai wagi gimme. Fa, I bai wagi gimme, a ye pute kaplat. A fudu no ba reibo, fudu asma di bebe wagi no ba reibo wees ne ye put. Ne verkondig fa je bai wagi gu. Ina wagi, fa yo bai wagi gitrasma. Jullie moeten stoppen om fake en negativiteit te promoten. Stopping. Stopping. Zijn er met ons mij promoten business, de apotheek? Ons mij promoten business, de apotheek toch? Dat kan dat tegen. Meluku hè? Meluku. Ons mij promoten business, de apotheek, dat kan dat tegen 100 sma. Voor de 100 sma dat 4,5. Voor sma, voor herisma aan een wagen handicaps my dealing. Maar atek bijna 100 sma. Pot one bull video no. Pot one video per one man en jouw meid. Pot one video per one meid en peper. Pot one negativiteit. Daarom me baru. Uka de winsuma wa nu shami brada winsami mati winsam. Nee, mi poti mi negativiteit a status. A lok me lokukom. Me blauwe mars. Want u lobeng. A moment u jere wan video bos. Je lonkens ma inbox. Heb je het? Je lult. Tabe de you. Ibo wanu be prating. Ibe wanu be prating. Inobo wanito. Maar du vertrouwen in wan pot biggie honyo ai looking. Ja. Daarvoor staan jullie. Faisi wan sma poti wan san. U deel kaka. U taya u dubaki eke dragi man. Aso we wakanging. Aso we danshanging. Aso. Waarom zijn jullie zo? Niemand kan meer een eigen mening geven. Niemand kan meer zijn eigen mening geven op Facebook. Ze delen het en zetten hun eigen captjes. Ze maken. Kom snuit de vervloekt Purin Minoso. Zo tang. Zo zijn jullie. Mi pot wan status today. Asma jo kabase kada ko chat me.
Him say, kai bubau fire. He bubau fire. One family put the positive sound for me. Ganga, ganga. Family put the positive sound for me. Wow, dealing. Uno dealing. Make him put in she was a my bull. Of make him put it a kimi she was a my yam popoy. Make him so that kimi she was a my yam popoy. A direct well long ko hara eke alata la shabusi. Mag ik zijn wietes, me wansi, hey, me wansi sumanemba. Kaulo. Me no ma fastau yera, sai de me ku deso. Sai de me ku tanso. Age u sike nyau, te negatief konto, da u sike nyau. So utang, u lobby hyping. Van mensen te kassen van 7000 SRD dat ik. En no tak no one negativiteit, want me no one man to say give 150 euro. Me no one. Me be jappe kaba me one guapemon. Sorry, ik wil niet. Me no one. If you no man bring next to the table, tang I call legi ta from me gwanga dus me. Duidelijk. Feita kenda pe meisje met de 100% in sangai. Mi lobeng. Moro sono de fi beteigding. Nee, abi 7000, je verdient niet 7000 SRD. Zoek een vrouw naar je standaarden. Taalgirl is zoek een man naar een standaarden dat u libeng. Voor dat de am dede. Ik ga jullie groeten. En ik ben zwanger. Dat we praten. Want af dat we libi. Praat nieuws. Sa. Hey. Hij doet dan zo. Blakka. Moro fura de blakka. Maar lek me serve doet de san. Ik wraak op jullie hoor. Echt ik wraak. Asma no wane ulibeng. Ah, enseni. Di mabe seni guascorofi betron directeur. De konja. Yo. Dimma be seni guascoro. Fibe fardil boom. Fibe mandanga taalgirl ki de day. Ai mi swanger grek. Send baby popcorn. Send money kon buy baby sang. Dimma be seni guascoro fibe studeer. Wacht me kom. Ai me kom. Mosrai tap da ogwe. Ai. Dumma be senu guascoro fube leri. Fube fardin boom. De jure jou be fental gel danging. Uno bedeneng atapuku bet na pes kubiri. Ai grek lip me mo me kip chimbaka. Libi mi. Mo mek baka. Schatje, ze gaan weg. Heel veel lobby's uit mijn bobby. En taalgirl. Ik kies de mooi. Ik kies de mooi. Doei. Fijne middag.